Ekran! Laat ons te branen en God kennenleren. Welkom mijn vriend, welkom to het programma Ekran. Dankzij dat u vandaag hier erbij bent. We gaan Lourdes van Venezuela hier bij ons. Dat wij het programma vertelt Lourdes. Een beetje van waar ze in Venezuela opgewassen is, waar ze Jezus gevonden heeft. Maar ze vertelde ook waar Venezuela is. Venezuela is een treurig land, is van de regering direct. En mensen verdienen zeer weinig geld, hebben zeer knap te eten, dat gezondheid en vele andere zaken. Is alles zeer knap. Vele mensen verdienen plus weinig als $1 im Monat. En dat würde man zoveel zijn als 1 kilo Fleischfleisch te kopen. En, aber dann moeten ze van andere wijze zijn dat eten te krijgen, dat ze überhaupt niet verhungeren. En einige mensen sterven aber ook en verhungeren. En dat is sehr treurig. Von der will wir wieder vertellen von ihr Leben, wo Lourdes die erste Staub im Glauben wasser hat, und wo sie in die Kirche geholfen hat und so weiter, und wo Gott erführt hat. Meine erste Erfahrung, nun, dass ich bekehrt war, dort wir mit der Singgruppe in meiner Kirche. Ik werd getauft en dan vond ik alles aan beter te gaan en ik kreeg ook mijn beroeping. Ik zie zo veel ontwikkeld met de zinggroep. Ik speelde met een pandero en ik wil dan ook met een soundsystem schaffen, maar dat had je maar geschaft. En dan nu her, dat ik dan bloß zing. Van 12 jaar aan heeft dat zo veel. Dat vond onze duip aan te worden wegens de aanbidingstijd in mijn kerk. En ik had ook de gelegenheid aan een theologie met te merken voor 3 jaar in mijn stad. Ik had deze gelegenheid die niet vele mensen kregen. En ik studeerde ze voor 3 jaar in mijn schoolferien. Hoe oud wirst du, als je deze Bibelschule merkt? Ik had 12 jaar, zeg aanvang. Bad 15 jaar en dan nu her kon ik niet wieder merken. Wens dat we zo schwor. Wens als ik 15 jaar weer, dan weer ganz in een aanbiddingsgroep, in een zinggroep in de kerk. Ik werd de leider van de teenagers. En ik deed ook zoveel doen in de zinggroep. En ik vang me aan zoveel verantwoording te geven, te leiden. Meest aan jeder zondag leid ik de aanbiddingstijd. En ik ben zo jong. Wens ik zie nog helemaal klein. Ja. Dat is een ding wat mij zo diep in mijn hart is en ik leg dat zo te doen. Wanneer is die eerste Mal, dat du Venezuela verloren hast en dat du vielleicht nie erfahren hebt buiten Venezuela merken kunt? Dat weer in 2017. Ik voerde mijn familie bezoeken met de instelling dat ik would terugfahren in 2018 om een schooldoing van YWAM, een jongerschapsschool. Ik weer 4 maanden in 3 maanden als Theorico, wo ik studerende klassen had, en 1 maand practico in República Dominicana. En dan voerde ik 3 om den Praktikum fertig merken. En dan weer al 2019 dat ik schaffen arbeiten. En aan 1 2019 dan had mijn zuster een baby en zij woont al in Brazil. Ik wil mijn zuster kennenleren. En mijn mom voer dan naar Brazil om erdegingerschap merken. En dan entscheid ik dat ik voor nu zoveel beden. Ik wil met haar reizen naar Brazil. Zo, als die ma de aanleiding krijgt naar Brazil te varen, dat ze ook er Bibelschule willen merken, dan hast du mir gesagt, dan
krijg je ook een aanleiding uit die was die zesde daar bezoeken. En waar wie dat dan als je dan nog die zesde daar vooruit? Ik had deze entscheiding genomen door mijn mom metfahren met haar. Ik luid mijn arbeid dag en we reizen 29 stunden in de bus. En alles wie zei goed. Ik deed niet verstaan dat we irgendwas van God, dat we wat gouden. En alle documenten wat we gebruiken, dat we kunnen in Brazil blijven, dat we alles zijn boezig, dat we zijn boezig, wat dat alles passeren deed. En ik kom nu de stad, waar mijn zuster woonde. En ik vang aan met aan te leven. En mijn mom deed de school merken, wie de steed, waar de Waiwam steed. En er waren zo viele Monaten, ik geloof dat we 7 Monaten. Dat we alles in de tijd van de coronavirus, niet zo? Ja. Ja, dat we de tijd als coronavirus tijd weer. Dat we een zeer zware tijd, wens ik would me al meestal bevrijen, mijn plannen in Brazil te blijven. Dat we het dat ik kan alles betalen voor mijn thuis, dat ik kan arbeiden en geld krijgen. En dat schaffen niet al mijn plannen, die vallen door. Ik kan dat niet Portugees verstaan, ik kan ook niet reden. Ik kan ook niet arbeid vinden, wens dat we zo zwaar en wens de corona, dat we alles touw. En ik was daar in een depressie, ik wil niet meer van bad opstaan. Ik had keine willen irgendwo te doen. En een klein beetje als august, dan leesde ik in de Bibel een plan, wat ik kon in dat app lezen. En ik val in zo'n grote wens irgendwas voor God te doen. En ik kreeg een aanleiding van Waiwam. Ik kreeg in de stad waar mijn mom woonde, dat ik een aanbedingsschool merken. En dat we wat ik leggen deed, aber während deze 2 jaar van 2018, 2019, heb ik mijn droom alle tot ziet gezet. Sehr veel zaken, wat ik wist, wat mijn beroeping was, die had ik einfach teruggelaten. Ten andere beroeping, oder droom nu te gaan wat mijn vriend wil. Met die vriend, niet zo? Dat was een zeer ongelukkige tijd. Ik entscheid me deze school te doen. Ik had niet geld. Ik schreef me aan. Ik had niet mal hopen dat we me aannemen. En als we hadden aangenomen de school, dat we werkelijk van God. En in september trok ik dan naar de Waiwam-stad. Met de hoop dat ik would terugkomen naar de stad waar mijn zuster woonde. En dan vang de school aan. En wegen de school, God vang zo veel steden in mijn leven op te merken, waar te dood werden. En een van die weer de beroeping wat God mij geeft had. En dat vang aan op te wijken. Wegen zo vele jaren terug vangt mijn stem aan huis te worden. En ik had entscheid niet te zingen, niets te doen, wens te zingen enzovoort. En ik deed het niet, ik had het ganz opgegeven. En God vangt mij aan te bestemmen door vele mensen zijn, die stem heeft zich zo schijn. Wanneer du zingt, dan passiert dat. En ik, no, dat wil ik niet. En er was een dag, dat was dezelfde dag, wat God mij had gezegd, ik zal naar Bolivien komen. Den dag zag ik een visioen, waar God mij die eerde uitgeven deed. Dus hij deed irgendwas in mij afwijken. Hij deed opstaan en mij de droom, wat ik had tot zich gezet, de beroeping en de relatie waar ik ben weer. Wat passiert met deze jongen, met deze vriend? Wat er passiert weer, als dat wegen deze schooltijd, werden er zo viele Sachen in mijn leven, waar ik niet meer zelfs wist, wat er openbaard werden. Ik was emotional sehr vast en arm. Ik was gebogen en arm. En ik was dat niet mal angeworden.
En van God fang on in mijn leven te arbeiden, vang ik uit dat zoveel zaken had ik geändert, bloos om deze mens te volgen. En ik duurde over zoveel zaken die we al geplant hadden. En een dag dan vertelde ik met hem en zei dat. En ik zei tegen hem, ik doe dit en dit denken en deze weg en God deed dit in mijn leven ändern. En er waren 5 dagen waar we niets gereed hadden. En deze persoon die entscheidt zich op te gaan met mij. Wat ging durch dein Kopf, als hij dan abgeht met die te spazieren? Dat was sehr interessant, want ik dacht al aan, aber ik wil dat niet aannemen. En dat wat ik deed, was ik de mensen lezen deed, ik vang sehr aan te lachen. Ik wil sehr roeren, aber ik kon dat niet verstaan, alles wat er passieren deed. Ik was sehr dal, en mir deed alles weh. Aber ich kann das verstehen, was Gott wie dort, was er deut. Even wenn es auch schwer wie in dieser Situation alles, ich kann das sein, dass Gott schaffen deut und dass er wird alle Sachen verändern und rücknehmen, was er nicht von ihm will. En durch diese Schuld, wat du durchkriegst, goedertijds als die van die vriend verloren wordt. En met deze schuld bist du nu hier naar Bolivien gekomen en wo zit du die tijd hier in Bolivien bij ons? Das ist eine sehr gute Frage, Wings. Eine von den Sachen, wo ich Gott gegeben dass wir die Berufung nach Südamerika. En ik had het ganz abgegeven naar hem. En God heeft het abgeweigd in mijn hart. En hij redde mij krijg van Bolivien. En aan Anfang kan ik dat meest niet geloven dat het werkelijk wordt passeren. Dat ik hier aankom. En ik weer ganz jong dort hier aan te komen. Aber dat weer werkelijk een wunder dat ik hier zie. Want ik heb niet geld. Ik heb alles gereisd ohne geld. En dan is niet gefehlt bij nu. En hier te zijn, ik red met mijn collega's. En ik zei dat God heeft niet abgegeven te bestemmen dat het zien wil dat we hier zijn. En dat hij heeft het verder abgeweigd en met de beroeping, met aanbidding en loven, met zingen te arbeiten. En diese Life, diese Freude für zu arbeiten, für dort erst nicht bloß schön singen, aber du hast dann mit der Einstellung von dein Hort. Und ich bin sehr erstaunt von all den Sachen, was Gott all getan hat in meinem Leben. Und auch für die Menschen, die mit mir sind. Dankeschön, Lourdes, für dein Programm mitteilen, für deine Geschichte mitteilen. Ich bin sehr engagiert von dort. Wo dein Leben was ist, uit diese schwere Situation, wo du bijna wirst, wo Gott die uitgehoven heeft, wo wir sehen, dass Gottes Wege sind wunderbar. Und wenn du auch mit dit mitstemmen kannst, dass Gottes Wege wunderbar sind, dann teil das Programm doch mit all deinen Freunden, dass viele Menschen hier sehen worden. Denn unsere Zeit ist von dir hier zu eng, aber ich möchte sagen, Gottes Segen und bis das nächste Mal. Ciao, ciao. Ekran wordt in Bolivien produziert. Wenn du mit uns reden willst, schreib uns im WhatsApp nur Meierteken 591 77 88 4479 oder schreib uns im Facebook oder ein E-Mail nur ekran@gmail.com.